Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolpje. We gaan vandaag een energiereading voor je doen. En ja, ik heb er zin in. Ik neem even een slokje koffie nog. Goed bakkie. We beginnen met de Tarot Opposition. Dat laat altijd heel mooi zien van twee kanten. Energie-universum. Wat is de energie op dit moment? Dat is heel grappig. Het is een kaart van een ander dek die eruit vliegt. En dat is de ridder van de bekers. Dat is iemand die de liefde aanbiedt. Prachtige energie. Hier ziet hij meer zitten. En hij biedt de liefde aan. Hele mooie energie. We hebben de 7 van munten. We hebben de Hierophant. We hebben de dood. We hebben de 9 van munten. We hebben de koningin van de staven in het licht. Een hele mooie energie. En we hebben de 9 van zwaarden. Ergens wakker van liggen. De eerste kaart die we hebben is de liefde aanbieden. Zo'n mooie kaart. Het is wel grappig dat het dus een kaart is van een ander dek die daar toevallig is in terechtgekomen. Nou, je zag hem eruit vliegen. Je biedt de liefde aan. Iemand biedt die de liefde aan. Je ziet hem hier ook staan, die man met een bos rozen in zijn hand. En hij biedt de liefde aan. En dat paard komt heel rustig aangereden. Hele mooie energie. En daarnaast heb je de 7 van munten. En de 7 van munten is overvloed. Je ziet deze vrouw, ze zit in de overvloed. Ze heeft alles. Alles om haar heen. Maar nog is ze ontevreden. Want ze heeft een ontevreden gezicht. Ze ziet echt zo van... alles hebben, maar toch ontevreden zijn. En je hebt hier de Hierophant. De 3-eenheidskaart. Het is de jij en ikzelf in universe energie. Een hele sterke energie wat er om je heen hebt. Hier heb ik in mijn oor. Waarschijnlijk moet ik iets goed horen. En je hebt hier de dood bij de zonsopgang. Dat wil zeggen, er gaat iets veranderen in je leven. Dat gaat heel snel gebeuren. Iets komt volledig in het licht te staan. Hele snelle verandering. Een hele mooie dood gaat er plaatsvinden. En je hebt hier de 9 van munten. Succes. Je ziet hier een vrouw die staat in het succes. Zo houdt die pentakel in de hand zo van wauw, helemaal blij mee van dat grote succes. Al die overvloed die naar me toe komt. En je hebt de Queen of Fire. In het licht. En ze zit hier in het licht van het universe. In het bos. In die pure liefde. Dus je straalt in die pure liefde. En je hebt hier de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is dat je 's nachts ergens wakker van ligt. En misschien moet je nog ergens een hele grote beslissing over maken. En dan kan je in bed liggen en dan krijg je dat maar niet uit je hoofd. Dus die piekerenergie is het. Ik ga even een kaart voor de ridder van de bekers-universum. Die liefde aanbieden. En je hebt gerechtigheid. Wauw, wat een prachtige energie. Dus je biedt de liefde aan en je krijgt gerechtigheid in je leven. Balans. Hè? Je ziet hier ook die wereldbol hieronder. Hele mooie energie. Dus er gaat gerechtigheid ontstaan in de wereld. En er gaat ook weer balans ontstaan. Er komt ook allemaal nieuwe informatie naar je toe. En je hebt de dood. Voor de tweede keer in deze reading nu alweer de dood. De dood is een totale verandering.
Er gaat een totale verandering plaatsvinden. En de dood is dat vind ik zelf een van de allermooiste kaarten, want iets houdt op. En doordat iets ophoudt, ontstaat er iets nieuws. Want je hebt iemand die alles heeft, maar ontevreden is. Verklaring gaat voor ontevreden universum. En dat is een mooi aan dit dek. Om het aan twee kanten te laten zien, krijg je heel mooi een beeld van iets. En je hebt hier de twee van staven. Een keuze maken ergens over. Een hele belangrijke keuze maken. Je bent dus erg ontevreden over, dus je moet een keuze maken. Een hele belangrijke keuze voor jezelf. Je ziet hier twee staven, twee boksen en een sleutel. En dit heeft dus duidelijk te maken met liefde. Een belangrijke keuze maken in de liefde. Want soms lijkt het gras ergens groener. Hè? Dat is natuurlijk allemaal onzin. En je hebt hier in de drie-eenheid, jij en ikzelf in de universe. Het samenwerken met de universe. Daar gaat voor het samenwerking hier. In die keuze die je maakt. En je hebt hier de Wheel of Fortune, een succeskaart. Groot succes wat er in je leven gaat plaatsvinden. Want alles is aan het omdraaien. Omdat je werkt vanuit de drie-eenheid. Je maakt een keuze voor jezelf uit pure liefde voor jezelf. Je bent ergens ontevreden over. Want je hebt hier de dood. Een totale vernieuwing wat er plaatsvindt in je leven. In het licht van de universe. Alles is aan het omdraaien. Want je hebt hier de 8 van zwaarden. Je moet volledig vertrouwen hebben op de universe. En je moet er blindelings vertrouwen in hebben. En je ziet hier een vrouw die is gebonden. Allemaal zwaarden om haar heen. En je moet daar tussendoor. Dus iets doen uit vol vertrouwen. Door te luisteren naar je intuïtie. Nog een kaartje verder. Voor die dood en dat volledige vertrouwen hebben in de universe. En je hebt de kracht en de Two of Cups. Wauw. Wauw, wat een prachtige energie. Dus dit weer met liefde te maken. Want je ziet hier de twee van bekers. Je ziet hier een mannelijk gezicht en een vrouwelijk gezicht op die beker. In die pure liefde. Je gaat een verbinding aan met iemand. In die pure liefde. En je hebt de kracht om het te doen. Want je luistert naar je intuïtie. Je volgt iets blindelings op wat die universe jou aangeeft. Want je hebt hier de Wheel of Fortune. De totale verandering. Want je hebt hier dat grote succes. De grote succes komt in je leven. Die vrouw die die pentacle omhoog houdt van wauw, wat een succes heb ik hier behaald. Wat een groot, wat alles komt naar me toe. Overvloed. En je hebt de hoge priesteres. Luisteren naar je intuïtie. Dus het komt allemaal aan dat je luistert naar je intuïtie op het juiste moment. Heel mooi afgebeeld. Je ziet die vrouw hier staan. Uiltje, boekrol en een hart. Dus je hart moet openstaan. Je hebt de boekrol, de wijsheid en de kennis. En je ziet alles van bovenaf. Dus je hebt elke keer voorkennis in de situatie. Want je staat in het licht van de universe. Alles is helder om je heen. Je staat in het licht. Daar gaat voor in het licht in de universum. En luister naar je intuïtie. En je hebt hier de schildknaap van de zwaarden. Je moet ergens een keuze over maken. Een hele belangrijke keuze. Hij komt hier naar je toe met een kussentje. En op dat kussentje liggen 2 zwaarden. De 2 van zwaarden. Een blindelingse keuze maken. Luisteren naar je intuïtie. Dus je moet ergens een keuze over maken. En je hebt hier er wakker van liggen. Dus je ligt er wakker van. Die keuze die je moet maken, daar lig je wakker van. Dan gaat het voor het wakker liggen inderdaad. Voor die keuze. En je hebt de 10 van staven. Hè? Prachtige energie. En je moet dus iets loslaten in je leven. Iets loslaten. Want je ziet hier een man en die heeft een hele grote last bij zich. En die sjouwt die mee door de bosjes heen. Hij kruipt hier over de grond en hij heeft die hele last op zijn schouders. Dus elke keer moet je die hele last mee sjouwen. In je leven. Maar je moet daar een keuze over maken. Wat ga ik nou doen? Ga ik dit vast blijven houden of laat ik dit los? Hè? Want je ligt er 's nachts wakker van. Want je moet iets loslaten in je leven.
een hele belangrijke keuze maken voor jezelf. Van nee, maar dit moet ik laten gaan. Hier moet die dood in komen. Dit is alle verandering. Want je hebt hier na het licht en de ridder van de bekers. Net zoals we hier al hadden. Iets doen vanuit volle liefde voor jezelf. Je moet iets naar het licht brengen. Breng het naar dat licht. Zet het in het licht. Laat het los, laat het gaan. Doe het uit liefde voor jezelf. Want waarom zou je dit mee blijven sjouwen in je leven? Nergens voor nodig. Laat het los, laat het gaan. Nog een kaartje universum voor het loslaten. Uit volle liefde voor jezelf. Het naar het licht brengen. Dit hoef je niet meer te hebben in je leven. Je hebt hier rechtvaardigheid, het laatste oordeel en de hangman. Wat een prachtige energie. De hangman. Zelfreflectie. De tijd stilzetten voor jezelf. De helderheid krijgen. Je ziet deze man die neemt de tijd voor zichzelf en zijn hoofd wordt verlicht. Dus je krijgt ergens de helderheid over je, van de universe. De universe laat je iets inzien, laat je het los, breng dit naar het licht en doe het uit volle liefde voor jezelf. Zit daar niet langer mee. Want je hebt het laatste oordeel. Het inzien, in het licht. De opstandingskaart. Ga staan voor jezelf. Die keuzes maken. Een rechtvaardige keuze maken. Want je ziet hier die man hier zitten. Hij heeft het zwaard in zijn hand. Een weegschaal in zijn hand. Dus je weegt het helemaal af. Dit doe je niet zomaar. Je hebt er heel goed over nagedacht. Om deze beslissing te maken in je leven. Je hebt er helderheid over gekregen van de universe. Want je staat in het licht van de universe. Je moet een keuze maken voor jezelf. En je hebt de keizerin. En zodra je die keuze maakt, verandert je hele leven. Er komt een totale vernieuwing in je leven. Want dat is de keizerin, totale vernieuwing. En je ziet ook dat beekje erbij, dat is doorstromende liefde. Dat blijft maar doorstromen. Pure kracht. Want je maakt een keuze. Je luistert naar je intuïtie en dat brengt je heel veel succes. Want je hebt hier de Five of Pentacles, de 8 van Pentacles en de Lovers. Je hebt het meegemaakt, je hebt het gezien, je hebt het gevoeld. Je ziet die mensen die lopen op sokken door de sneeuw. Dus het meemaken, het voelen, het ervaren. En je hebt er heel hard aan gewerkt. Je ziet hier de 8 van Pentacles. Die man is heel ijverig aan het werk om die 8e pentacle net zo mooi te maken als al die pentacles daarvoor. Je steekt er heel veel liefde, heel veel aandacht in. En je doet het uit volle liefde. Het is zo belangrijk dat je het uit volle liefde doet voor jezelf, uit pure kracht. Want je moet blindelings vertrouwen hebben op de universe. Want een nieuwe dag breekt aan je leven. Iets houdt volledig op, maar daardoor komt er totale vernieuwing in je leven. In de kracht van de universe. Want je geeft iemand de liefde. Je geeft iemand jouw liefde. Dan gaat voor de liefde geven in de wereld. En je hebt hier de koningin van de staaf. Die hele vurige energie. Misschien komt de koningin van de staaf wel in je leven. Een hele pure, hele warme energie. Iemand die alles kan manifesteren wat ze wil. Iemand die heel goed luistert naar intuïtie. Dus een hele mooie gelijkwaardige partner. En ook iemand die naar alles kijkt. Alles wat er in de wereld gebeurt. Even een slokje koffie nemen. Want je hebt hier alles in de drie-eenheid en de Wheel of Fortune. Dus alles is aan het omdraaien. Je hele leven is aan het omdraaien. Totale verandering. Door deze juiste keuzes te maken. Door te luisteren naar je intuïtie. In de kracht van de universe. Want je hebt hier de 5 van bekers, de 7 van bekers en de 6 van zwaarden. Een nieuwe richting opgaan in je leven. Want je hebt iets meegemaakt in je leven en dat is nu voorbij. Het is helemaal over. Alles is aan het omdraaien in je leven. Totale vernieuwing. Want je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. In de vorige reading kwam ik al heel duidelijk naar voren. Je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Wat wil je nou heel graag? Wat maakt jou nou echt gelukkig? En je hebt de 6 van zwaarden.
een nieuwe richting opgaat in je leven. Je wordt gestuurd door de universe. Je zit hier 3 mensen in een bootje. Dan ben jij, je innerlijk zelf, een universe. Je zit hier samen met je innerlijk zelf voor in de boot en de universe zit aan het roeren. En die brengt jou ergens naartoe. Voor die nieuwe weg. Want je hebt hier ontevreden zijn, maar je moet een keuze maken. Een hele belangrijke keuze. Want deze keuze verandert je hele leven. Dan gaat voor de keuze nu, hè. Die hele belangrijke keuze in je leven. En je hebt hier de schuldknaap van de munt. En de schuldknaap van de munt is helemaal aan het begin staan. Nou, hij staat hier en hij heeft die ene pentakel in zijn hand. En hij bekijkt het van links, van rechts, van boven, van onder. Welke keuze moet ik maken? Je moet een hele duidelijke keuze maken voor jezelf. Welke keuze maak ik? Want je hebt hier de dood. En opnieuw de liefde aanbieden. En die rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid komt in je leven. En de dood. Die totale vernieuwing. In alles. In die pure liefde. En je hebt hier de maan. Je moet dus ergens helderheid over zien te krijgen. Iets moet in het licht worden gezet. Je moet iets in één keer helder zien. Dus je moet dus heel goed luisteren naar je intuïtie. Van wat de universe aangeeft, wat er moet veranderen in jouw leven. Waar jij de liefde aan moet geven. Wat er in jouw leven moet veranderen. Nog een kaart universum. Voor die nieuwe toekomst. Voor die juiste stappen die je moet maken in je leven. En je hebt hier de 5 van zwaarden. Je gaat een overwinning behalen in je leven. Je ziet hier de vrouw staan. Ze maakt een overwinning. Ze maakt de zwaarden van de vijand buiten. Dus je gaat een overwinning binnenhalen. Door te luisteren naar je intuïtie. Door te luisteren naar je innerlijke stem. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.